Efter de Zeediek bij Peerses Moddergat waard het Frieske Requiem Opus Exit uitvierd. Als eerbetoon onder slachtoffers van een fiscusramp. In 2008 wie het 124 jaar lang dat er in Peerses Moddergat een grote skipsramp badde. Waarbij in één nacht 83 fiscus verdronken. Er bleven 60 widowvrouwen en jonge pijen in grote jermoed efter. Ik ben iedere keer aan theater schreeuwen. En ik vind het prachtig om er lieden in te schreeuwen. En ik ben nogal een mankelieke geest, denk ik. Maar dat worden vaak hele trieste lieden. Het wankend wat van Peerses, de deertijn besluit. Toen had ik een hele verzameling lieden en eens dacht ik van, daar moet ik wat mee. En toen voelde me dat zo in. Ik denk, goh, als ik ze nou aan wat vastknoopje, had ik haast een requiem. Compositorisch wil ik het eigenlijk ergens naar werken, naar een hechtepunt. En dat is een hoopvol hechtepunt, want ik vind de tragiek geweldig en ik ken er ook heel goed over. Maar het is natuurlijk, je moet oppassen dat je net zwelgt in nostalgisch sentiment. In mijn fiscuslied, dat gaat over de ramp. Als de deur het schip begint, dan is er geen ontkomen. O wetter, o wif elementen, zij het jong, zij het noemen. Dat is van Douwe Tamminga. En daar begin ik, dat zong ik in het refrein van het skipperslied. En het laatste had ik het voor oren. Van als de deur een meesk begint, dan is er geen ontkomen. O libben, o wif element, waar het jong en waar het noemen. Dat is gerelateerd aan het lied van de skipper. En de ramp is natuurlijk dat die hele ramp, dat zo'n heel dorp ontwricht is, toch dat alle fiscus verzopen binnen. Een vloot is fort en die komt nooit weg.
min machtig ek en koud. Hij zal de zee in moedig ere, skielk wordt er ziek en oud. En zal het hij hartje in hem keren, want als de dee een meesk berint, dan is er geen ontkomen. O libben, o wif element, wat jong en wat dommen. God verdwoon het jorvert, verdwoon de slachter en de bakker, en de dwarsgek de stakker. En bij een besluit de boer, der bloed niet van Friesloor, nood is loonroom verwilderd, voorbij vergoed verlend, ohne er niet meer van te schen. In een kroeg koek het zou mooi zessen, maar als ik het daar mijn schat lezen, dat het doogde in een kroeg. Dat de liefde weer van onder, voor het wezen in bijzonder, dat de roos doe ik verbeelde, als het gas mijn leven staat, maar wij dienen ben van God. De God van doe en letter, die het muis roept wetter, eeuwig en alloon, en Maria ek als zoon. Het verbeeldje binnenkwiet, halleluja, ta mijn spiet, nood het wonder ek verwilderd, grutskalig lomp en plat, ik ga die leef mijn liedse schat. Ik hier God en ik hier Macht en ik hier Nietzsche, dat die verdomd net een liedspietje, maar wat jou te doen zien wijzen, alle boeken die we lezen, als verinnen zonder zinnen, op de wegen van de zee. Ik ga die leven hoe is ik had, mij als zonder God, en eeuwig poppen dat. Maar het weer is zo mooi voor letter, de troost voor het grut verwol. Hoe houdt een meisje het vol, als er eeuwig gelukje wol. Nood mijn roos ik al verwilget, als het gas mijn liedse van, is die troost mij doch ontkam. Ik hier God en ik hier Macht en ik hier Nietzsche, dat die verdampt met een liedspietje, maar wat jou te doen zien wijzen, alle boeken die te lezen, als verinnen zonder zinnen, op de wegen van de zee. Ik ga die leven hoe is ik dat, mij als zonder God, en eeuwig poppen dat. Ik wil vertellen maar het requiem dat wat er echt gebeurt in de meeste leven, dat de rijkdom die je heel uit verliest, dat hele mooie dingen opleveren kan. En dus in wezen zoals wij hier het verlies uitbeelden en dan tegelijk het zo uitzien laten, dan krijgen mensen weer, het publiek krijgt dus weer wat waarom. En ik vond een processie eigenlijk wel een mooie gedachte, omdat er toch iets van een oorski in mijn requiem zit, van een oorski van een tijd. Om uit die tijd wij
beelden te helden. In tranen wil ik weprioen, die zotte zweet hoe wiet. Vanuit de kracht van de mensen zelf, in alle tijden, maakt het niet uit of het nou hier is of ergens zo is, dat er iets is wat altijd oranje blijft. En dat het ook iets is wat elk mens individueel had. En als dat bundelt, dus als er een groep van maakt, is dat heel sterk is. En dat hoeft dus net altijd een emotie te wezen die heel erg expressief is. Het kan juist ook heel sterk wezen, wat mensen dat bij hunzelf horen. En dat is wat ik in die processie eigenlijk naar voren brengen wil. Zijn zang beverzen, dat doet hij. De tweede stap in mijn rekening is dat de gemeente mij de opdracht gedaan had om een theatrale bewerking te maken van het requiem. En dat vind ik zelf trouwens ook heel wichtig, dat we in de gemeenteraad besluiten wie dat duidelijk alle partijen zijn van. En het moet ook iets wijzen wat het dorp draagt en wat het dorp bij betrokken is. En om een actieve rol te vinden voor mensen, ook om mij te doen. En ik mij te veel, hoe dat veel om voor zo'n tribune te staan en het applaus in ontvangst te nemen van mensen die het heel erg mooi vonden. Vaarwel, dotere nacht, do hier want iets gloorde, de stilte is verdreun, toch hele wiese logen, het nijmakke siert, het nette schommen lied, de wierit grut geliek, maar negiert sabrik. Vaarwel, mijn heiteloon, toch zelfs vol dienens plegen, de kjeltjes in het hof, de hinders in de bergen, de bloemen in het veld, verruilen voor het geld, het jachtje al maar meer, beton en vluchtverkeer. Er is geen pad voor ons, het warme in het stremen, geen trist voor het grut van ons, als zo de tranen stremen, want alles gaat voorbij en dan beschint met mij de ruimte en de diepte, nee, de binnenstrijd. Er is geen deze meer, het is als met ons van zingen, geen wonder, geen vernet, valt hadden als besteden, bij alles in de hel, de zelen of het blauw, maar het was niet het meer, verlicht De hele cultuur in Friesland is in 30 jaar tijd enorm verloren. Door God verdween uit Jorwert, ik had er met Geert Makkelijk uit vorig gepraat, is net alleen maar dat secularisatie, waar ik op zich niks van zin heb, maar er komt niks van waarom. Als er één man uit de kerk stapt, dan is er niks van de hond, maar als een heel volk in één keer ophoudt om naar de kerk te gaan, dan verlies je wat. Oude dogma's van
het is natuurlijk 2000 jaar christendom zitten we in, dat er een aantal codes en gedragsregels en respect ontstaan voor het leven zelfs. Dat mensen respect hebben voor wat leeft. Voor wat een soort rentmeesterschap, dat vind ik wel een hele mooie gedachte. Net het meesterschap, dat is dus Amerikaans, hè, van wij zijn master, nee, we zijn rentmaster. We moeten horen omgaan met de dingen die we hebben. En ik het respect wat we hebben voor het vee. Ik ben net sentimenteel in dat opzicht, maar ik vind wel dat je geen 400.000 bargen in een hak zetten kunnen. Ik geloof net dat ze daarvan maken binnen, dat geldt voor hen nek. En het gemak waarmee die ethische norm verskoot. Nee, dus van een cultuur, een industriemeidje, van een agrarische cultuur, een cultuur van hoertje en noertje. Een industriemeidje die het eigenlijk alleen maar uit is op meer en meer en meer. En in geurbaniseerde tijden waar we nu in leven, blijven de boeren toch een beetje, en de viskers, het blijft toch een beetje het klootjesvolk van het platteland. En dat had altijd zo west en dat werd ik nooit oors. Alleen nu worden boeren ik nog een soort industrie. En de wereldvoedselproblematiek die wordt nu op de beurs wordt aan mij red. En die boer die kan een bloemkool kweken of weet ik wat. Maar die had niks meer te zeggen over wat die bloemkool kost. Die past er maar aan. Dus die slaven een heel raar systeem man. En dat vind ik eeuwig schande. Ja, die mensen gewoon hun vrijheid waarom. En bemoei die er net bij. Let ze gewoon op hun eigen longen de dingen doen die ze denken dat ze het wel moeten. Ik zou graag willen dat we gewoon even stilstaan blijven. En even realiseren dat we er met z'n allen ook wel wat oors van meidje kennen. Als alleen nog maar het jachtje op meer en meer en meer en macht. En dat griest mij eens wat aan. Ik vind dat soort fatalisme vind ik zo lelijk. Dan denk ik van jongens, wacht nou even. Wie ben je met z'n allen? Het zou misschien wel oors kennen. Dingen konden wel oors verdeeld worden.
agrarische Friese cultuur, die is voort. Komt ik net bij waarom. Dat is al abstracter. Die ramp is heel fysiek. Dit is al wat abstracter. En nog één stapje verder, dan kun je zeggen, ja, dat is haast nek oer en voorbij, wat je nou nog zit. En, dat is dus, en dan is dat ik voort, om net weer om te komen. Juist dat als mensen zaken mooi maken als deeën, ellende, verlies vooral. Misschien is verlies wel de emotie die ik het allermooist vind bij een mens. Hoe tragisch het eigenlijk ook is en ik gun het net in. En toch vind ik dat dat is wat mensen riek maakt. Wat mijn credo is eigenlijk van over leeuwen en religie. Leeuw ik in de leefde, dan leeuw ik pervast genoeg. Dat is een samenvatting van religie voor mij. Leefde, maar ik leefde voor de natuur in die zin dat ik leefde voor dat wonder in die agrarische cultuur. Dat ik zag dat boeren leefden, dat heb ik gezien bij mijn oomkes vroeger op de plaats. Dat er respect wie. En dat is geen oerdreun ding om van beste meisken te maken, maar dat respectvol hoertje en noertje. Daarom heb ik een kou van een boer die zijn vee net misledig geworden. Die kou had geen flappen in de eer. Dat is ik leefde. Dat vind ik een wichtige leefde. En dat is de leefde die je ontwikkelt op het moment dat je daar duister mee omgaat. Dat is net een moment van, ik heb je een hondje en ik hou van het hondje. Nee, dat is, hij heeft mem hier een kei en wij haar kei en paak en beppe hier een kei. En dat ben kei uit een bepaald laag. En dat verankert in die libbes van die meisken. Dat heb ik jongen. En die leefde, die verdwijnt echt mij. Nou. Dat de dichter en de muze te gerren opkomen, dat kist haast net van maskieren. Want de dichter had de muze nodig en de muze had de dichter nodig om te vertolken voor wat ze is. En hij had haar nodig als buana, als inspiratieboana. En het feit dat zij ophellen worden, of als de eerste muze, dat maakt het dat je iets loswekje van elkaar. Dus er is verlies, waar ik het dan krijg ik hoor hier. En dat verlies, dat maakt het dat die dichter alleen nog komt te staan. Alleen nog laten wij de muze weer omkomen. Want een mens kan wel eens tijdelijk zonder de muze. Maar hij gaat nooit echt bij je waai. Nou is de muze van heel ouds her het symbool van inspiratie. Maar dat had vooral ook te krijgen met verbeeldje. En dat mensen inspireerd binnen om hun dingen te doen. En dan leefde ik mijn leefde, want dat is wel het meest wichtige. Dan is het in die context is de muze de verbindende factor tussen de leefde en de inspiratie.